Ik ben momenteel nog op mijn werk. Het is de laatste keer dat ik vlog op mijn werk. Want ik heb nieuw werk. Maar daar ga ik jullie een andere keer meer over vertellen. Ik moet daar nog een video over maken. Maar nu ben ik mij namelijk aan het klaarmaken. Het is nu 5 uur. Ik heb vroeger gedaan mijn werk. Waarom? Ik ga iets super leuks doen. We gaan in de lucht. Ik ga nu nog rustig iets eten. Om 6 uur stipt word ik opgepikt aan het station van Kortrijk naar Diksmuiden. En daar ga ik iets super leuks doen. Maar daar vertel ik jullie straks meer over. Kijk nog maar 1 keer naar mijn cringy intro ondertussen. Jan, wil jij mijn vlog? Ga je mij missen als ik hier weg ben? Ja? Ja? Niet liegen? Nee? Fuck you. Ja, dacht het al. Ja, die gaan mijn massa's hard missen. Het is mijn laatste zaterdag hier vandaag. Joepie, ik ben hier eigenlijk weg. Wauw, wacht. Ik ga daar even een foto van nemen. Ik zit in mijn lievelingsfrituurtje in Kortrijk. Naast mijn oma, het kan niet beter zijn. Het hangt daar een heel knap meisje uit daar. Ik heb een beetje gezelschap. Ik heb 2 escortes gehuurd omdat het niet zielig zou lijken. Ik sta hier nu momenteel onder dat bruggetje. Ik ben dus aangekomen in Diksmuiden. We gaan dus hier opstijgen. Ik ben dus vervoerd geweest met de auto. Lekker VIP, geen trein betalen. Dank u wel daarvoor. Jullie maken echt alles met mij mee. Mijn eerste keer in de lucht. Jullie hebben mijn eerste keer op vliegtuig gezien. Mijn eerste keer in een luchtballon. Als ik neerstort, denk niet dat je die video dan gaat zien. Maar gewoon weet dat ik van jullie hou, hè, mensen. Voor de mensen die hier nog niet met school geweest zijn. Niemand is sowieso bij hier ooit al geweest. Dat is dus de IJzertoren. Dat is ook een belangrijk monument. Maar ik weet echt niet meer wat dat is. Vergeef mij, ik ben al 3 jaar afgestudeerd. Ja, ik heb een diploma. Er zijn dus meerdere ballonnetjes blijkbaar dat gaan opstijgen. Dus ja, 1 mandjes van ons. Trouwens, ik weet al wat dat jullie gaan vragen. Ook dit is van Tenawis. Ik heb de vorige keer in de vorige video de link er niet onder gezet, sorry. Ik ga hem er nu dus wel onder zetten. Dat is de kledinglijn van mijn vriendje. Die zitten om het luchtruim te verkennen? Ja, hallo. Met het enige vervoermiddel op de wereld zonder stuur, zonder remmen en zonder motor. Vuurtonic voordat je in de monden vol vuur gaat stappen, 3 maal. Ja. Dan moest er toch een vorm van zenuw zijn, gaat die wel weg daardoor. Laatst zijn we nu juist volgetankt met gin tonic, dus dat neerstort, dan ga ik er niet veel van merken. Ik ken die trucjes al. En we mogen er naartoe. Yes! Het is dus een zilverkleurige ballon. Dus precies reflectief of zo. Wow. Precies als dat of sneeuw of zo. Kapot mooi ballon. Nog een beetje toerisme. Vooral de mensen die nu vakantie hebben. Zodat jullie toch nog kunnen denken aan jullie buis voor geschiedenis. Dat zijn instapgaten. 1, 2, 3. Dat ik verder vuur maken. Terwijl dat we de ballon aan het opwarmen zijn. Een beetje de benen buigen. Op een bepaald moment zijn we klaar om te vertrekken. Dan klikken we de touwen los. En dan zijn we klaar om te varen. Ik weet niet of jullie mij gaan verstaan. Maar dus nu zijn ze koude lucht in de ballon aan het doen. En dan als die lucht opwarmt, dan gaat het mandje recht komen en dan zijn we weg. Kennen jullie dat zo als je kleuter was? Zo die parachute dat je allemaal moest onderzetten. Kijk, dat is gewoon dat maar voor grote mensen. Shout-out naar hun voor mijn leven te laten landen. Xander, shout-out naar u, ik spring in de mand, broer. Oké, nu moeten we daar dus zo rap mogelijk inspringen. Hoi, man. Dat is warm, inderdaad. Oké, we gaan vertrekken. Are you ready to take off? Yeah! Oh my god! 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 Mensen, tel hoeveel dat er oh my god gezegd wordt in deze mand en win een prijs of zo. Oh my god! Oh, oh. Hey! Shout out naar die mensen! Me with the view. Oké, in een klein minuutje zijn we dus van daar naar hier. We zitten 200 meter in de lucht. Maar ook echt geluk met weer. Er is geen wolkje aan de lucht en zo. Dat is de zee. Momenteel live op Instagram vanuit een luchtballon. Echte goals. Dat is een konijntje! Ja, mensen denken dat deze boeren echt goed waren in wiskunde. Kijk hoe symmetrisch evenwijdig dan die velden zijn. Wauw. Ik weet niet wie dat jullie zijn, maar shout-out naar jullie. Als je zelf herkent, comment in de video. Dank u om te zwaaien.
Kijk ze, ons moeder is hier ook. Smeermama zit ook op een of andere manier in de luchtballon. Mensen, niet my family. Hier even goals, tuintje daarbij. Oké, bij deze, ik heb net een foto van jullie huis genomen, dus betaal mij, dan ga ik hem wel doorsturen of zo. Grapje. En wij? Oké, we zijn allemaal die man volgen. Massa is bang. Oh my god, dat land is zo cool. Het lijkt een fucking attractie. Oké, wij liggen dus neer. Vooruit te stappen. De mand is gekanteld. Dus ja, we liggen hier gezellig neer. Fantastisch. Het is rijk wel nog gezellig. Ik ga blijven liggen. Ja, gewoon zieke kampering. Oké, de ballon is bijna plat, maar we zijn dus veilig geland. We hebben het dus overleefd, dus daar is mandje. We zijn eruit gekomen. Nu nog wat pika's. Ik vond het echt super leuk. Echt nice. Wauw, wie. Mensen, echt waar. Doe dat. Dat is iets dat je echt moet gedaan aan mijn leven. Dat is super rustgevend. Wauw, wat mooi. Doen, het is al de geld waard. En je moet echt niet nerveus zijn. Die komen ons al ophalen. Echt goede service. Echt goed georganiseerd. Ik ben iemand die echt stresst als shit niet goed georganiseerd is. Dus daarom dikke shout-out. Jullie hebben dat echt vlekkeloos laten verlopen. En wolkeloos. Ondertussen is de boerenstoet daar ook. Hier hebben we 1 tractor, 2 tractors, 3 tractor, 4 tractor. Welkom in West-Vlaanderen. Hey. Ik mag dat zeggen, ik ben zelf West-Vlaming. De koetjes zijn daar ook. Maar hou ze maar, daar kunnen naartoe. Koetjes in de vlog. Hey, als er iemand shout-out wil doen naar de moeder, doe maar hé. Ik zou wel mijn neus kuisen. Kapot leuk, ik ga dat ook op Snapchat zetten. Heeft de koetjes een naam? Wow, I almost died. Hi mama, made some new friends. 3, 2, 1, go! Yay! Volgende. Jopla! Go, go, go! Jopla! In, go, ja. Wow! Een diploma voor Bo! Ja! Wow! Dank u wel. Een diploma voor Hanne! En zoals al jullie waarschijnlijk wel al van mij gewend zijn, ben ik dus weer al vergeten mijn vlog af te sluiten. Nee, eigenlijk had ik het min of meer wel afgesloten, maar ik was er niet zo tevreden over, want ik kan niet genoeg uitleg geven over de mensen die hier allemaal voor gezorgd hebben. Want ik moet wel een heleboel mensen bedanken. Eerst en vooral zeker Air Events, want die hebben ons veilig doen opstijgen, veilig doen landen. Die hebben een super goede uitleg gegeven en hebben mij echt een heel goede ervaring gegeven. Maar de mensen die ons echt de kans hebben gegeven om in die... Ik ging het even te gebruiken. En diezelfde luchtballon te zitten, dat is Hectare. Hectare heeft die kans voor ons mogelijk gemaakt. Dat was hun luchtballon. Dus echt dikke shout-out naar Hectare. Voor de mensen die Hectare niet kennen. Dat is dus een bouwbedrijf uit Roeselare. Die dus eigenlijk nieuwbouw zet voor jonge koppels. Eengezinswoningen en volledige nieuwbouw. Ook bouwgronden. Misschien in de toekomst dat er nog meer dingen met Hectare komen. Ik weet dat allemaal niet. Maar volg zeker de Instagram. Je zou mij en hun echt serieus plezier kunnen doen. Ze hebben mij een prachtige ballonvaart gegeven. En jullie heel leuke sfeerbeelden hierdoor. Dus je mocht ze wel volgen. Uitdanken. Dat ook zeker ook de chauffeur, de kapitein, de ballonbestuurder, de ballonvaarder. Johan, dikke shout-out naar u. Hij hebt ons leven laten duren. Je hebt dat heel goed gedaan. Ook dikke dank u wel naar de mensen van het bedrijf in Kortrijk. Eindelijk het reclamebedrijf die heeft samengewerkt met Hectare om dat ook te laten verlopen. Die mij dus gecontacteerd hebben. En de rest natuurlijk ook dank u wel naar jullie. Dank u wel naar Tom en Anthony voor het zalige vervoer, de zalige autorit en de leuke levenswijsheid dat ik jullie heb kunnen verschaffen, denk ik. En de leuke verhalen dat jullie te vertellen hadden. Ook dank u wel aan de andere mensen die er waren, de andere bloggers en zo. Het was echt fijn. Iedereen heeft echt gezorgd dat we een fijne avond hebben gehad. Niet alleen de ballonvaart, maar ook de receptie voor en na was echt top. Shout-out aan de mevrouw die de vuurtonics heeft gemaakt. Het was kapot goed. Ik heb mij geamuseerd. Ik heb echt een hele mooie avond gehad. Het heeft mij helemaal tot rust gebracht. En daardoor wil ik jullie zeker ook aanraden. Als je ooit een ballonvaart kunt doen, doe dit zeker. Je kunt echt heel je hoofd leegmaken. Ik had echt een drukke week. Ik had een lastige week. Ik ben naar het spoed gevoerd ook. En ik ga jullie zeggen, alles is oké. Ik ga niet meer uitleg geven. Maar het is allemaal oké.
aan het komen. Ik wacht nog op verder nieuws, maar het is niks ergs of zo. Hoop ik. Nee. Maar ik overleef toch alles, dus boei niet. West-Vlaanderen is gewoon een en al boerenol, maar ik heb het een keer van de bovenkant te zien, dus dat is echt super mooi. Ik heb gezien dat koeien echt wilde en actieve beesten zijn, want die lopen echt als gekke beesten achter de ballon. Ik wist niet dat een koe kost lopen. Allee, ja, ik wist wel dat het kost wandelen, maar niet dat dat rap kost lopen. Oké, ja, heeft me weer gehad en zo gaat het nu weer gereden. Ja, mensen met hoogtevrees in een ballon moet je niet bang zijn. Het waren daar ook mensen die hoogtevrees hadden en die zijn zelf waren totaal niet bang in die ballon. Ik was niet bang om naar beneden te kijken. Ik was juist een beetje bang voor mijn gsm zo uit de ballon te filmen. Maar ik heb live kunnen gaan op Instagram. Ik heb kunnen facetime met mijn mamatje. Alles vanuit de luchtballon. Dus ja, U4G gaat tot in de luchtballon. Nog een reden meer voor te doen. Geen enkel nadeel. Nee. En het leuke is, je hebt ook lekker warm door dat vuur boven. Nu veel mensen denken dat het koud is. Dat is ook niet waar. Dus zou ik het aanraden? Ja. Is een ballon bo-approved? Ja. Gebonutiseerd? Ja, oké. Vanaf nu, als ik iets toesta, als ik iets approve, is het gebonutiseerd. Dat is een nieuw woord dat jullie mogen gebruiken. Jullie zijn ook allemaal gebonutiseerd bij deze. Dus ik ga het hierbij laten. Ik heb een mooie avond gehad. Heeft mijn zware week ietsje lichter gemaakt. De vlog komt nu natuurlijk iets later dan voorzien online. Omdat ik dus net spoed ben geweest. En heel kost niks doen in die week. Ik heb niet kunnen gaan werken ook. Dus ik ben gestopt bij mijn vorige werk. United Brand, zoals je ziet in het begin van de video. En ik heb mijn laatste dagen daar helaas niet kunnen afwerken. Omdat ik niet mocht gaan werken. Daarna ben ik naar Parijs geweest. Daar is alles weer goed gekomen. Maar oké, nu heb ik dus mijn nieuw werk. Waar ik later nog wel een video over ga maken. Maar kijk, ik wou dit dus zeker vertellen aan jullie. Ik ben blij dat jullie dat nu ook weten. Dus ja, totdat ik er weer zie met of zonder... Nee, in of naast de luchtballon. Oké, boei niet. Ja, verzin zelf een leuk outro of zo. Ik heb niet veel inspiratie vandaag. Mijn hoofd doet pijn. Het is kapot warm. Oké, doei!